Deze keppelskiep had deze mannen wat meer verdievendatie als oors. Want eind januari wordt er bij Hardenland naar gas boren. En dat het juster is, zorg je dat van vierens. Want dit is een 24-uurs operatie. Mensen in de omjouwing valt het ek op. Ik had een keer zien, ik ben de Delrieden, toen dacht ik, hey, ze ben je weer aan het uitbreiden. En van een skofkalien brandde toen griezelig gebod. Dus ik denk, zie je daar weer wat wij. De boorlocatie valt dan wel onder geriep. De mensen in Aardegeer zorgen er nog het meeste van. Je smaas rieker in een dal en dan baat het in het licht, bij wijze van spreken. Inderdaad, ja. En wat denk je dan? Wat vind je ervan dat ze de douane binnen? Ja, dan komt alles met grens natuurlijk bij boppen. Hè? Dat is het eerste wat je moet denken. Dat er dan wat uit de grond gaat. Maar ja, dat is misschien een needzaak. En van Vermiljen uit Haas is het needzaak om de productie op peil te houden. Ze boren op als 2,5 kilometer diepte een aantakking in een bestaande boorput. Dat doen ze met 50 man en een 40 meter hoge boortoer. Vermiljen verwacht je toch per vast geen Grenslander tas staan, like als boeienverzakkings. Dit monitoren wij al jaren. Dit veld is al actief van al jaren 20. Wij zitten hier nog steeds binnen de voorspellingen van uw winningsplan en dat is een enkele centimeters. En dat is op het diepste punt van winning. Nou, dat moet je voorstellen, 2 centimeter, 3 centimeter. De skiep staan hier dus nog wel veilig. Maar er wordt om tocht. Maar het is nog net voortreden tot zwart, maar het is misschien wel goed om even de vinger op de pols te houden en te informeren van wat zit er meestal in Oregon of hier in de omgeving te wachten.